Fanfare Onze Lieve Vrouw in het Zand maakt zich klaar in het inspeellokaal. Aandachtpuntje is dadelijk tatam. Bij een warming-up hoort natuurlijk ook stemmen. Ja, Roel, we kunnen een beetje zachtjes zijn, want je zit in het afstemmen. Hè? Hoeveel? We zitten midden aan het open podium hier in de Oranjerie in Remuin. En dat is een concert, maar dan met tips en tops. Dus we doen niet met een concours, maar we willen ons wel laten beoordelen om even te laten horen wat we kennen, maar ook wat we niet kennen. En ook tijdens het inspelen blijven leden bereikbaar. Blijkbaar. Sorry. Telefoons op stel. Wat dan? Let's go. Telefoons op stil en samen richting het podium. Ja, we moeten bieden beginnen en ik heb een beetje gezonde spanning, maar dat heb ik meestal voor een concert. Wat doet het met die? Niet veel. Niet veel, gewoon altijd wie normaal. Ik doe daar gewoon spelen wat op de partijen staat en dan hoop ik dat het goed gaat. Er zijn af en toe het stukjes hoe ze een beetje snel dempers moest wissen. Ik hoop dat dat ook fatsoenlijk gebeurt, dus we gaan het zien. Open podium, voor de eerst? Ja, voor ons wel. Ja. En Wala, wat de beste, hoeveel jaar best ik lid? Nu in totaal 36. Dus daar hebben ze ook concoursen met gemaakt. Ja, verschillende. Is er een verschil in de voorbereiding geweest? Nou, dat is wel met de concours toch wel nog gaat langer bezig eigenlijk. Maar we hebben hier wel heel veel voorbereidingen aan gedaan. Dat het hier wel zover wel voldoende wordt gewoon. En vult je in het boek op dit moment, want je moet binnen beginnen, hè? Vult je in het boek op dit moment hetzelfde als bij een concours? Ja, toch wel. Ja. En wat heet het? Het zijn een beetje zenuwen, maar ook wel gooien. Ja, goeie zenuwen. En dan is het zover. Stoelen en pepieters staan klaar. Ook het vaandel luistert naar de aankondiging. Fanfare Onze Lieve Vrouw in het Zand onder leiding van dirigent Patrick Speldhaan. Het signaal van de grote trom om te gaan staan. Het handje naar de concertmeester. Een laatste buiging en samen weer zitten. En dan adem. Nou, verser kunnen we dit hebben, hè? Wie ging het? Ja, prima. Nou, mogen blij zijn. Ja. Want? We hebben een voorbereiding gehad en dan ben ze eigenlijk bezig met toch zorgen dat ze alles onder elkaar krijgt, bij elkaar. Muzikaliteit, alle mensen verzamelen, laat maar zeggen. Ja, dan hebben ze eigenlijk het resultaat is dit concert. En dan mogen we blij zijn. Net klaar. Wie ging het? Volgens mij gewoon goed. Dat wat ik van tevoren zei met die dempers is bij mij gelukkig goed gegaan. Voor de rest geen gekke dingen gebeurd. Dus ik ben wel blij dat we het ook achter de rug hebben. Dat we nu weer nog het anders toe kunnen werken. Wie is met het boek? Goed, ja. Gezonde spanning, dat wordt het goede woord wat ik straks wilde zeggen. En is die nu, wat je ziet, klaar? Is die nu gans weg? Ja, dat is toch een stuk schanddalig achterna. Maar ja, we hebben wel, zelf heb ik er een goed gevoel. Maar goed, de dirigent denkt er misschien anders over en hebben we weer gehad om te oefenen. Het kan altijd beter. Je hebt nu volgens mij ook nog een gesprek met een jurylid. Wat gaat de jurylid zeggen? Wat ik het jurylid gewoon zeggen. Ik laat hem eens mee gaan zeggen. En dan zal we zien of we het eens kunnen zijn. Maar als hij mij vraagt van wat vind je er zelf van, dan ben ik voor dit moment zeer tevreden met deze vereniging. Een jurering van een open podium. Gaat dat anders dan bij een concours? Jazeker. Je hebt wel dezelfde parameters waar je op luistert, zal ik maar zeggen.
Maar je probeert ook opbouwende een commentaar te geven, rekening te houden met in welk stadium het orkest van ontwikkeling is. Terwijl dat bij een concours is echt, dat moet het eindproduct zijn op een concours. Ja. Dus dat is voor mij toch wel het verschil, denk ik. Meestal doe ik van, oké, hoe ging het voor jullie? Dan krijg je direct al een context en daar kan je dan verder gaan. Dirigenten zijn doorgaans ook professionals, dus van de ene professional naar de andere professional praat het ook wel gemakkelijk. Ja. Verslavend, zo gaat. Ja, eigenlijk wel. Ja, de Duits dat toch... Ja, dat is ook een gevoel wat ze erbij hebt. Hè? De muziek samen maken en ja, dat verenigt. En dat is gewoon schoon dat ze dan na zoveel repetities zitten ze dan op zo'n bühne en dan in de oranjerie. Ja, nou, daar heb je nog nooit in mogen spelen. Dus dat is ook wel een hele ervaring. En gewoon, ja, het ganse pleitje eromheen, ja, ik vind het een super dag. Je hebt een hele groep mensen die gaan eigenlijk samen een resultaat neerzetten wat ze individueel niet toe in staat zijn. En dat is toch iets wat dat een heel belangrijk aspect is in onze maatschappij. Dat we daar wat meer aandacht aan hebben, aan dat samenwerken, samen zijn en gewoon daarvan genieten.